Wat gebeurde er vandaag in het Rooise Huus? Je ziet het in het Rooise Huus Journaal. Hallo en welkom bij het allerlaatste Rooise Huus Journaal. Vandaag, op 28 januari, gaan we jullie een kijkje laten nemen bij de bekendmaking van de eindstand van het Rooise Huus 2011. Vandaag laten we ook wat beelden zien over hoe het er hier aan toe ging en we hebben een gesprekje met Paul Kronenberg. Dus we gaan eerst even naar wat beelden kijken. Dit is de master. Dat is de master. Dit is de microfoon van Paul. Ja, in ieder geval, hij zal dus straks zo contact doen. Paul, wat is voor jou de drijfveer geweest om voor de tweede keer het Rooise Huus in te gaan? Nou, het Rooise Huus is echt een belevenis en dat geeft je zoveel energie. Dat is voor mij eigenlijk de hoofdreden waarom dat ik dit geweldig vind om te doen. Je zit vanaf het moment dat de deur dicht gaat tot het moment dat je eigenlijk klaar bent, ervaar je zoveel positieve reacties en je bent met één ding bezig. De buitenwereld telt op dat moment helemaal niet. En dat is een heel apart iets wat je eigenlijk heel moeilijk kunt uitleggen. En dat was voor mij denk ik de reden om het nog voor een tweede jaar te doen. 이제 잠깐 좋아. 일단 이제 여러분들도 이사가 미치겠어. 미치도가 어디 그런 좀 해본 인조이다 하고. 네. 라가도 그런 좀 되게 하고 그래. 이런 라고 산데 하고 시 아. 네. 하고 들이 쇼 내서 쇼. 이거 내서 쇼. 네. Deniz'e sanki ne boş şey yok şu. Nerede bu dedi? Oraya. Kaleci sapsaçı. Değil. Gidelim. Biraz öte boş dedi Karina. Langa 저러고 이제 내가. 장은. 이제 루시디. 야, 강아지 뭐지? 샘제르샤, 샘제르 그래. 샘제 가르쳐 있는 줄 알지? 야 말해. 버져 말해. 로고 잡고 나왔으면 봐. 로고 잡고요 말해. 네 가라 디. 스링 디 가라 더. 디 가라 더 디. 이래 마스터라 또 데모. 꼭지도. 꼭지도. 아무도 디 가라 더. 가르쳐 놨으면 나나. 가고 이거 비슷해. 이거 강바 선물. 가고 하자. 가지나 마셔다 나 마도 돼. 가대도 돼. 가대. 그만하자. 디 가라. 디 속자리 있다. 디 제모자디 동으로 와. 기란지 동거리 말 나고 싶다. 뜻비도 니네 마 가르쳐. 동어디 마 니네 마 가르쳐. 니마. 잘했어요 말이죠. 쓰지 그래. 뭐. 소지가 써도 돼. 써도 갈 수 있다. 소지 찍었다. 랑지면 좀. 아, 랑지면 뭐라 근데 사고도. Paul, je bent nu even terug in Nederland. Hoe is het op dit moment in India? Ja, in India is goed. Dus, we hebben net een derde batch van het IISI de deur uit. Dat zijn mensen die wij opleiden uit de hele wereld, zodat ze eigen sociale projecten in het eigen land kunnen beginnen.
En dat was in december hebben die eindexamen gedaan. En die zijn nou weer terug naar huis en gestart met eigen projecten. Waarom ben jij je eigenlijk in gaan zetten voor Braille Without Borders? Braille Without Borders, ik heb Sabria leren kennen in Tibet destijds. En die vertelde dat ze dit wilde gaan doen. Dus een project opstarten voor blinden. En ik heb zelf veel gereisd, veel gezien, veel armoede gezien, veel geconfronteerd met hele foute dingen in de wereld. En dat heeft mij ertoe gedreven dat ik gezeten heb, ik wil iets doen wat zin heeft, wat nut heeft en waar ik zelf ook veel plezier in heb. En dat is, met Braille zonder Grenzen is dat eigenlijk een hele perfecte puzzelstukje wat dan in de puzzel past. En tijdens het Rooise Huis is er heel veel geld opgehaald voor Braille Without Borders. Wat heb je van deze actie meegekregen? Ja, ik zat in India en hebben we 4,5 uur voorsprong. Dus we zitten 4,5 uur later en ik begin 's middags rond 6:00 met werken. We zitten al lekker vroeg, het is er warm. En dan zet ik de computer aan en dan kijk ik de livecam. En dan zie ik wat er 1:30 s'nachts hier in Werrij op het Henseniusplein gebeurt. En, dus ik heb 3 dagen lang heb ik het heel goed gevolgd. Ik heb hem een paar keer opgebeld, ik heb eens een pap zien zitten en dan 10 keer schoten, dus de opening. En ik heb er veel van metgekregen en ik was erg onder de indruk van het fantastische resultaat wat binnengekomen is. En natuurlijk ook de manier waarop gewerkt werd, het team wat er hier bezig was om dat allemaal te realiseren. Dat is echt fantastisch. En wat gaat er nou met dat geld gebeuren? We hebben een aardbeving gehad op 19 september. En dat was in het noorden van Nepal. En daar werd het eigenlijk door bekend in de wereld. Het was een aardbeving 6,9 op de Richterschaal. Dat is vrij hoog. En dat is een boerderij. Sorry. Dat is een boerderij die ligt er 200 kilometer vanaf. En er is aardig wat schade gekomen aan de gebouwen. Gelukkig is er niemand gewond geraakt. Maar daar hebben we schade aan de gebouwen. De veiligheid is niet meer gewaarborgd. Dus we moeten verschillende gebouwen gaan renoveren. We waren sowieso al van plan om gebouwen te renoveren. Dus dat we ze beter kunnen maken. Zodat we de kinderen betere opleiding kunnen geven. En betere training kunnen geven in verschillende vakken. Dus dat komt nou eigenlijk als 2 vliegen in 1 klap. En de gebouwen worden gerepareerd. En ze worden nog beter gemaakt. Ook, zodat er een betere training kan plaatsvinden. En zijn er nog mooie anekdotes over wat je allemaal hebt meegemaakt met de kinderen in India? Nou, in India, ik zal iets vertellen over Tibet. Dus we hebben kinderen in Tibet en dus je kunt met geen geld betalen wat wij doen. Wij kregen iedere dag resultaat en ik zal u een voorbeeld geven. Er is Kumi, 9 jaar oud, staat bij ons in de binnenplaats en hij grijnst van oor tot oor. En ik zeg, Kumi, what's up? En dan zegt hij, I'm so happy. Ik ben zo gelukkig, zegt hij. En je kost dat voelen en ik zei, waarom? Wij vragen altijd waarom. Dan zegt hij, because. En dat is het eerste woord wat ze leren, omdat. Dan zegt hij, omdat ik blind ben. En dan kunnen we vragen van, hoe kan iemand dat als reden geven? Ik ben blind en daarom ben ik happy. Dus dan vragen ze hem, dan zegt hij, ik ben de enigste in mijn familie die kan lezen en schrijven. Ik ben de enigste in mijn dorp die 3 talen spreekt, Tibetaans, Chinees en het Engels. Ik ben de enigste in een gebied zo groot als Nederland. Die weet wat de computer is, die weet dat de wereld rond is, die op internet e-mailtjes verstuurt. En dat alles omdat ik blind ben. Zijn broers en zusjes die gaan niet naar school, die weten niks. En zo'n manneke dat is 9 jaar en dan realiseert zich dat. Dat kunnen we met geen geld betalen. En als er werd ook gevraagd, zou je met iemand willen ruilen? Als je met iemand zult moeten ruilen, dan wat zou je dan doen? Nou, ik zou eigenlijk met iemand willen ruilen, want ik vind mijn baan perfect. Maar als ik dan met iemand zou moeten ruilen, dan was het met Sabria. Want die doet hetzelfde werk. En dan zullen we toch samen zien in Tibet en in het meer. Onderdeel Live Radio voor het goede doel heeft een mega bedrag opgebracht van... Laat maar zien. Wow! Volgens mij weten we op de radio nog niemand het bedrag. Ik wil dat zeggen, maar dat Sorry. komt er niet boven uit. Bart, zou je een reactie kunnen geven op dat mooie eindbedrag? Ik hoorde net even de DJ's zeggen, dit is kippenvel, dit is mooier dan het huis ingaan als je dan dit bedrag hoort. Ja, dat heb ik ook. Het is ongekend wat de Venraadse mensen allemaal bij elkaar hebben gebracht. Ik ben er stil van. Goed. Nart, hoi. Ja. Een korte reactie op dit mooie eindbedrag. Ja, we moeten hierop zeggen. Dingen zei het al, van er zien druppels, er zal nog wel wat bijdruppelen, maar bijdruppelen kunnen dit niet noemen. Ja, geniaal. En ik zei net al, hier we zien een reuntje aan het maken om iedereen te bedanken. Dat Ans van Oers is natuurlijk degene geweest die op het idee is gekomen om daar mee aan de slag te gaan. Ja, dan moeten een paar mensen mogen verzamelen die erin geloven. En die heeft ze gevonden. En vervolgens een aantal vrijwilligers, en dat zijn er niet weinig geweest. Daar zie ik er 1 van volgens mij.
die dat mogelijk hebben gemaakt. En dan niet te vergeten de donateurs, want dat zijn uiteindelijk toch de mensen die het bedrag bijeenbrengen. Dus ja, geniaal. Ik denk dat er hele mooie dingen met gedaan kunnen worden. Dus super bedankt. Super bedankt. Nou, een geweldig eindresultaat. Als ik zie wat andere jaren heeft opgebracht en toen wij startten dat wij dus ook een beetje een streven hadden, zo van rond de 10.000 vonden we al heel geweldig. Hè? Maar toen Wilde Ganzen dus aanbood dat zij het zouden ophogen. Toen hebben we een project ingediend en toen hebben we de brutaliteit gehad. En dat weet chef dus, om dus eigenlijk een project aan te vragen rond de 25.000. Maar nooit gedacht dat we dit zouden halen. En nu hebben we toch dat eindbedrag. Dus ik vind het geweldig. En ik denk dat Paul hier ook heel erg blij mee is. Want Paul heeft dus het project aangedragen waarvoor we dus deze opbrengst zouden doen. En dat was 25.000. Ja, geweldig. Ja. Ja, misschien is het aan mijn ogen al te zien, maar ik zat even net weg te dromen. Ik denk 25.000. Ja, iets meer dan 25.000 euro. Maar kun je daar de mensen toch gelukkig mee maken, denk ik daar. Ja, ik kan het niet omschrijven wat ik daarmee moet. Dit had ik niet verwacht. Ik had wel 20.000 verwacht. Ongeveer, omdat we voor, als je gaat thuis rekenen. Maar dan 25.000 euro. Ja. Ik heb er geen woorden voor. Nee, sorry. Klap dicht. Wauw. Ik kan er niks anders van maken. Ik had überhaupt nooit durven dromen dat we dit bedrag bij elkaar zouden halen. Ik had wel verwacht dat het veel zou zijn. Maar zoveel had ik nooit durven dromen. Dus het is echt super dat we dit gedaan hebben in die 100 uur. Ja, wat moet je zeggen? Ik vond 15.000 euro al veel. En nu is er gewoon nog ruim 10.000 bovenop gekomen. Ik had dit nooit verwacht. En we hebben zojuist Paul Kronenberg nog gesproken. Hij zegt van in Tibet is elke euro zoals je hem hier eigenlijk hebt 5 keer zoveel waard. Dus ze hebben daar gewoon zeg maar voor ongeveer 125.000 euro nu middelen om dingen aan te pakken. En ja, ik denk dat dit gewoon fantastisch is. Nooit verwacht en ik vind het super. Ik gun het Braille Without Borders 100%. Fantastisch. Ik had dat nooit verwacht. Ik bedoel, als je van 15.040 euro naar 10.000 meer gaat, is echt ja, niet te geloven. Echt nooit verwacht. Echt nooit verwacht. Ik had het begin, toen ik begon met het Rooische Huis, zo van ja, wat zullen we ophalen als we misschien maar 10.000 binnen zouden halen. Dat zou ik al fantastisch vinden. Maar dat je zoiets, ja, ik heb er geen woorden voor. Echt fantastisch. Echt geweldig. Het Rooische Huis is gewoon zo'n groot succes geworden. Dit bedrag dat wij dat mogen overhandigen. Het is gewoon geweldig. Echt waar. Ik kan er niks anders van maken. Ja, Omroep Venray heeft gewoon weer ook geweldig gedaan. Want het is natuurlijk een project van Omroep Venray. En dat moet er natuurlijk ook bij. Ik vind het heel belangrijk dat mensen weten dat het een project is van Omroep Venray. En zijn er eventuele toekomstplannen nog? Nou, ik denk na dit grote succes dat we wel al bekend kunnen maken dat er ook dit jaar weer een Rooische Huis zal komen. Hoe het er komt, dat weet ik nog niet, maar ik weet zeker dat er ook dit jaar Rooische Huis 2012 komt. Zo, dat was het allerlaatste Rooische Huis journaal. Namens Mario en mij allemaal hartstikke bedankt voor het kijken. Maar de echte afsluiting van dit Rooische Huis journaal, dat kan maar één iemand doen. Een speciaal persoon. Dames en heren, beste kijkers. Dit is het slotwoord van het Rooische Huis 2011. Ik heb de eer om dat te mogen doen en dat doe ik met groot plezier. Het is fantastisch wat er hier gebeurd is. En ja, de opbrengst die is niet van mij. Daar ben ik ook hier blij om, want ik zou er niet met weten wat ik er zou mee moeten doen. Die is voor de kinderen in Tibet. En daar gaan we het heel goed voor inzetten. Ik ben erg blij dat dit resultaat tot stand gekomen is. En het is echt fantastisch wat er hier door een groot team tot stand gebracht is. En ik zou namens alle kinderen in Tibet en alle collega's daar willen zeggen, bedankt. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world I'm turning inside out. Yeah, I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me, 'cause I'm having a good time.
shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload like an atom bomb about to explode. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball.